De Benelux Tour start maandagmiddag met een soort grote naam uit de wielerwereld onder streek. Snijtemiddag weer een persconferentie. Te gerren met Dylan Groenewegen en Tom Dumoulin van Team Jumbo-Visma zeggen we vooruit naar de zondaagse ronde in Nederland en België. Hoe is het bijgelijks voor Dumoulin om te rijden in eigen streek? Ik vind het wel heel bijzonder en heel erg leuk. En misschien ongemerkt en onbewust ga je dan toch... Ja, als je net even in die tweede waaier belandt, bij wijze van spreken, ga je toch even net wat harder je best doen om terug te rijden naar die eerste waaier dan dat het een koers in weet ik veel waar zou zijn. Dus wat dat betreft denk ik dat het ons wel, zeker ook als Nederlandse ploeg, is het gewoon heel bijzonder om hier te zijn en om echt om de prijzen mee te strijden. Dus niet bewust, maar misschien wel onbewust, ja. Voel je je fit genoeg om mee te doen om de klassementsprijzen? Ja, dat weet ik dus niet. Ik voelde me prima en ik voelde me fit. De trainingen liepen gewoon goed de afgelopen weken. Dus ik ben hartstikke tevreden en mijn niveau gaat hier gewoon goed zijn. Maar of het echt goed genoeg is om eens even goed uit te pakken en mee te doen om het podium in het klassement, dat kan ik je nu gewoon echt niet zeggen, want dat weet ik niet. Dylan, even naar jou. Morgen, de kans op de massasprint is vrij groot als het niet te hard waait rondom het Lauwersmeer, zeg maar. Zie je kansen? Ja, nee, zeker wat je zegt. Het veel hangt af van de wind. Die gaat er ongetwijfeld ook wel staan, denk ik. Maar ik denk ook op dat vlak hebben we gewoon een supersterke ploeg. En is het voor de jongens voor een klassement en ook voor mij om daar dan te zitten. En mag het ook van een uitgedunde groep zijn. Ja, want de lead-out is natuurlijk daarin vrij belangrijk. Daar heb je met Teunissen denk ik wel een man voor je die dat wel redelijk kan. Is dan de kans op een overwinning, acht je die zelf wel redelijk aanwezig? Of hoe voel je je? Nee, ik voel me gewoon echt wel goed. Hè. En mocht alles goed gaan, dan zit het met de snelheid ook wel goed. En is het aan mij om dat af te maken. Alleen, er zijn heel veel sprinters die dat willen. Onderweg kan er heel veel gebeuren, wat je net ook al zei met de wind. Maar dan moeten we echt kijken onderweg en een goed plan maken. En dat zullen we morgen doen. Oh, het plan is nog niet klaar? Nou ja, ik denk het ongetwijfeld wel. Hè. Er zal wat wind staan, dus dat zullen van voren moeten koers alert moeten zijn. En dat zal ik ook moeten doen. En dan kijken of ik erbij zit op het einde. Dat is wel te hopen dat ik dan kan sprinten. Ja, want je staat niet tegenover de minste met Christophe en Ewan. En dat zijn een paar namen, zeg maar. Daagt dat je dan ook nog iets meer uit? Het is in eigen land, dus geeft het misschien nog iets meer kracht? Ja, het is natuurlijk altijd mooi. Hè? Voor een sprinter die wil altijd winnen. Dat sowieso. Maar als er nog meer sprinters meedoen, hè, die ook van wereldniveau zijn, wat je net zegt met een Ewan. Tim Olier die dit jaar heel goed op dreef is. Hoop ik hun te kunnen verslaan en is er morgen een eerste kans voor. En dat zie je wel positief tegemoet. Zo te horen aan je woorden. Nee, zeker. Het gaat de laatste weken gewoon echt wel goed. En voor de sprinter is vertrouwen ook gewoon heel belangrijk dat je wint. Eerst lukte het niet na de schorsing. Nu lukt dat wel weer en is dat gewoon een heel fijn gevoel. En heb ik het weer dan kunnen proeven aan het winnen. Het vertrouwen is weer daar. De ploeg had dat vertrouwen in mij, maar als je wint is dat nog net iets meer. Dan heb ik er zeker veel zin in. Veel succes beiden. Dankjewel.